Het is zomer. Jepla. Versta me niet verkeerd. Ik hou van de zomer. Het is fantastisch. Het is geniaal. Het is de beste uitvinding aller tijden. Maar er zijn toch enkele minpuntjes aan de zomer. Ik zal ze even oplijsten. Bijvoorbeeld, in de zomer beginnen mensen hun gras water te geven. Gras water geven. Als je even niet heftig ingesmeerd bent en je loopt een beetje in de zon en je hebt een t-shirt aan, zoals de schapen mensen, dan heb je direct last van tanlines en dat is verschrikkelijk. Als je een korte t-shirt hebt, oh, niet oké. Dan moet je insmeren, hè. Maar ja, als je insmeert, dan stinkt dat, dat plakt. Oh. En dan als je niet insmeert, dan verbrand je, dan krijg je kanker. Dus dat is allemaal nog niet op punt. Werk eraan alsjeblieft, zomer. Dan 90% van de tijd schijnt de zon natuurlijk niet, is het geen zomerweer. Want ja, zomerweer tijdens de zomer, daar doen we niet aan mee. En je denkt, zomer, hè, geen school, vakantie, hopla, feesten met de vrienden. Ja, en dan moet je afspreken met de vrienden en dan zijn juist al je vrienden weg. En als jij dan zelf weg bent, dan spreek je natuurlijk al je vrienden af en kunnen ze op wonderbaarlijke wijze allemaal wel juist. Fok jouw leven. En dan nog een laatste ding. Als je nog in de prehistorie leeft en je kijkt nog naar tv. Wel, dan is er niks op tv. Maar kom, we leven in een Netflix tijdperk. Dus zet u erover. Ik heb nu wel allemaal nadelen van de zomer gegeven. Maar je kunt ook altijd de voordelen van de zomer even mij refreshen. Beneden, in de reacties beneden. Vervolgens kan je deze video ook nog een leuker geven. Omdat dat leuk is. En dan kan je abonneren voor meer. En dan zie ik jou volgende week weer. Doodles, bye.